had het nu elke dag. Vroeg mijn nest uit na een korte nacht. Ik ga de trap af naar beneden. Smer me stutten, drink een bakje thee. In mijn auto rie ik naar kantoor. Voor de cent, ja daar doe ik het voor. Maar soms dan droom ik van een nieuwe dag. Dat ik in mijn bed blijven liggen mag. Straks ben ik misschien net zo beroemd als Bluff of Lange Frans. Als ik hier nu niet aan meedoe, dan is het een gemiste kans voor mij. Een kans voor mij. Bij Omroep Zeeland kom ik op tv. Mijn eigen teksten zing maar allemaal mee. Ik word beroemder als André Rieu. Of draaf ik nu misschien een beetje deu. Voorlopig zit ik dus maar op kantoor. Beroemd worden is echt niet eenvoudig hoor. Maar het zou toch leutig zijn dat ik dit dier won. Dan heb ik mijn tekst toch niet voor niks verzon. Straks ben ik misschien net zo beroemd als Bluff of Lange Frans. Als ik hier nu niet aan meedoe, dan is het een gemiste kans.